Welkom bij Veradé Yin Yoga, flauw voor heupen en het bekkengebied. Kom op handen en knieën. Blaas uit, hef de rug op, ronde rug, nek gebogen. Adem in, buik naar de vloer, borst vooruit, kijk omhoog. Blaas uit. Adem in. Adem uit, ronde rug. Kin naar de borst. Adem in, maak de rug hol. Bol. Hol. Breng het zitvlak naar de hielen. Strek de armen voor je uit. Voorhoofd naar de vloer. Rol op naar voren met ronde rug. Maak de rug hol. En bol. Ronde rug. Zit vlak naar de hielen. Kom omhoog met ronde rug. Buik naar de vloer. Hol. Bol. Met ronde rug, zit vlak naar de hielen. Blaas uit. Adem in. Hol. Krol de tenen om, hef de heupen op. Stap ter plaatse. Benen losmaken, omgekeerde V. Houden, neerwaartse hond. Borst naar de vloer bewegen. Breng de knieën op de vloer. Kom in zitvlak. De vlinder. Voetzolen tegen elkaar. Ellebogen duwen de knieën omlaag. Rustig doorademen. Rechte rug. Yin Yoga. Het hart. Beweeg het linkerbeen naar achteren. Plaats het voorste been in een rechte hoek door de voet van u af te bewegen. Verplaats de achterste voet weg van je heup. Duw je voet van je weg. Probeer beide knieën in een rechte hoek te houden. Houd beide zitbotten op de grond. Rek je nek en rug op. Steun op je handen. Externe rotatie van de heupen. Indien dit niet goed aanvoelt, schuif de voeten iets dichter bij de heupen. Deze houding maakt de heupen los en opent het bekkengebied. Verder rustig in- en uitademen. Houden. Ontspan. Voel de rek in je heupen.
Laat los. Breng je linkerhand op je rechterknie en draai de romp naar rechts. Draaiing van de buik. Kijk over je schouder heen. Lange strekking. Blijf doorademen. Probeer de zitbotten op de vloer te houden. Knieën in een rechte hoek. Steun op je handen. Laat los en kom weer in vlinderhouding. Voetzolen tegen elkaar. En iets korter naar u toe. Duw met de ellebogen de knieën omlaag. Rechte rug. Laat los. Andere kant. Het hert- en yin-yoga houding. Beweeg het rechterbeen naar achteren. Plaats het voorste been in een rechte hoek. Door de voet van u af te bewegen. Verplaats het achterste voet weg van je heup. Duw je voet weg. Probeer beide knieën in een rechte hoek te houden. Houd de zitbotten op de grond. Steun op uw handen. Rek je nek en rug op. Steun op je handen, zodat het zitvlak stevig op de grond blijft. Indien dit niet goed aanvoelt, schuif de voeten iets dichter bij de heupen. Deze houding roteert de heupen zowel uitwendig met het voorste been als intern met het achterste been. Laat los, rechterhand op linkerknie en draai de romp bij een uitademing naar links. Draaiing van de buik. Kijk over je schouder heen. Lange strekking. Knieën in een hoek. Steun op je handen. Nog even. Laat los, vlinderhouding. Voetzolen nog iets korter bij u brengen. Duw met de ellebogen de knieën omlaag. Buig naar voren met rechte rug. Hoofd in het verlengde van de wervelkolom. De vlinder gaat al iets vlotter. Laat los, kom in kleermakerszit voor de volgende yin-yoga, het vierkant. Beweeg je voeten naar voren tot je schenen evenwijdig lopen aan de voorkant van je mat. Duw je knieën dichter bij elkaar, zonder dat je voeten dichter bij je terugkomen. Een rechthoekige ruit. Rek je rug op. Beginners blijven hier en gaan niet verder. Anderen buigen langzaam vanuit de heupen naar voren. Je mag geen pijn voelen in je knieën.
In deze houding gaat het om de heupen, het dijbeen, de billen, als ook de onderrug. Voel de rek. Verder rekken. Breng de voorarmen naar de vloer. Handen in bidhouding. Voorhoofd naar de duimen. Lange strekking. Voel de rek aan de buitenkant van je heupen en onderrug. Adem diep in en langzaam uit. Laat los voor de vlinderhouding. Breng de voetzolen nu zo kort mogelijk naar u toe, tegen elkaar. Duw met de ellebogen de knieën omlaag. Buig naar voren, rechte rug, hoofd in het verlengde van de wervelkolom. Laat los, breng het linkerbeen voor het rechterbeen. Schuif de voeten naar voren, schenen parallel met de voorkant van de mat. Knieën, breng de knieën dichter naar elkaar toe. Yin Yoga, het vierkant. Deze houding geeft een diepe opening aan de buitenkant van het heupgebied. Verder rekken, buig langzaam naar voren. Hoofd naar de duimen toe. Voel de rek in de diepe spieren van je billen, onderrug en dijbenen. Rustig blijven doorademen. Geef je spieren de nodige zuurstof. Laat los, vlinderhouding. Breng de voetzolen zo kort mogelijk naar u toe en tegen elkaar. Duw met de ellebogen de knieën omlaag en buig naar voren met rechte rug. Hoofd in het verlengde van de wervelkolom. Houd de rug recht. Laat los voor de volgende Yin Yoga de schoenveter met zijwaartse buiging. Strek het rechterbeen, breng linkerknie boven het rechterknie of strek verder, buig rechterknie. Breng de voeten richting heupen, voel dit ongemakkelijk aan, strek terug het rechterbeen. Rug recht, rek je op. Druk de bovenste knie omlaag, dichter bij de onderste knie. Hef de tegenovergestelde arm op. Hier de rechterarm omhoog. Rek de arm op. Maak je lang. Kijk naar je hand. Linkerhand op de vloer en buig zijwaarts, blik naar boven gericht. Rustig blijven doorademen.
Maak de borst ruim. Strek de dijbspieren en verhoog de soepelheid van de knieën. Breng je rechterhand achter het hoofd en draai licht de romp naar achteren. Ellebogen naar boven gericht. Blik naar de elleboog. Verder openen van de ribben. In deze houding worden de heupen, benen en schouders losgemaakt. Laat los vlinderhouding. Breng de voetzolen of de hielen zo kort mogelijk naar u toe en tegen elkaar, zo kort mogelijk naar u toe. Duw met de ellebogen de knieën omlaag en buig naar voren met rechte rug. Laat los, wissel van kant. Strek linkerbeen, breng rechterbeen boven linkerknie en rek je op, kruin naar boven richten. Verder rekken, buig de linkerknie, het moet comfortabel aanvoelen. Zo niet, ga je naar de vorige houding en rek je op. Druk de bovenste knie omlaag, dichter bij de onderste knie. Hef de tegenovergestelde arm op. Maak je lang. Steun op je rechterhand. Kijk naar je hand. Buig zijwaarts. Voel de rek in je dijbenen, je heup, je zij, je ribben. Maak de borst ruim. Goed de vingers strekken. Breng je linkerhand achter het hoofd en draai licht de romp naar achteren. Elleboog naar boven gericht, blik naar de elleboog, verder openen van de ribben en de heupen. Rustig doorademen. Laat los, strek de arm. Kom langzaam recht. Voetzolen tegen elkaar. En de knieën op en neer bewegen. Vlinderen. Losmaken. Strek de benen, uitschudden en om kniebuiging. Maak de benen los. Buig de knieën voor de zittende kat- en koehouding. Maak de rug rond, bolle rug. En hol. Kijk naar boven. Blaas uit. Hol. Inademen. Hol.
bol. En hol. Bol. En hol. Strek de armen voorwaarts, voor je uit. En kom langzaam in ruglig, wervel per wervel. Strek de benen, voeten losjes schuin naar buiten, armen langs je zij, handpalmen naar boven en losjes. Blijf zo lang als nodig in deze houding. Adem rustig in en uit. Ontspan.